Mocht je de Scala van Milaan binnen, worden daar toegejuicht. Enfin, dat is je reinste madness, dat is waanzin ten top. 3-0 voor Vestcijfers en België was wereldkampioen voetbal. Où le football belge aurait-il pris naissance? Eh bien, nous sommes au collège des Pères Joséphites à Melle, près de Gand. Et c'est là qu'en 1863, un jeune Irlandais nommé Bernard Cyril Morrock aurait introduit le football dans notre pays. Hij heeft de bal op de speelplaats laten rollen en dan zijn ze beginnen shotten. Officieel is dat niet, maar wat wel officieel is dat het voetbal hier, zoals in vele landen in Europa, is geïntroduceerd via de Engelse kooplui, zeemannen, industriëlen, in de havensteden eerst, Antwerpen vooral, en dan later ook in de industriesteden zoals Luik. Des clubs ont été créés, ça et là, mais il a encore fallu attendre près de 30 ans pour qu'une structure se mette en place avec la fondation de l'Union royale belge des sociétés de football association, à un nom compliqué, l'URBSFA, créée en 1895. Tot 1904 moest er gewacht worden voor de eerste interland werd gespeeld. L'une des toutes premières grandes figures de notre équipe nationale a été pour diverses raisons le défenseur bruxellois Armand Zwartenbroeks. Waarom is de figuur Armand Zwartenbroeks zo belangrijk als een soort centrale figuur in dat verhaal? Hij breekt door bij Dering 1911 en niet een beetje, nee, hij breekt door op zo'n manier. Dering wordt dat jaar voor het eerst landskampioen. En hij wordt natuurlijk meteen opgemerkt als een van de kandidaten om te debuteren in de nationale ploeg. Dat debuut komt er in 13. C'est aussi à cette époque que grâce entre autres à Zwartenbroeks, le nom de Diable Rouge s'est définitivement imposé. In 1913, wanneer Armand dus zijn allereerste interland speelt, is het een interland Nederland-België. Op dat moment had België al een paar keer flink op zijn donder gekregen van Nederland. En de Belgen spelen daar een berenwedstrijd met dus die 20-jarige Snaak in de verdediging. En wint die wedstrijd totaal onverwacht. En krijgt daar de naam Les Diables Rouges. Want ze hebben gevochten als echte Rode Duivels. Vanaf dat moment zijn de Rode Duivels de Rode Duivels. En dat zijn ze vandaag nog. Pendant la Grande Guerre, 14-18, les compétitions de clubs et les matchs internationaux ont évidemment été interrompus, mais Zwartenbroeks fonda les Front Wanderers, une équipe nationale alternative et officieuse, composée de soldats autorisés par l'armée à jouer au football, le sport demeurant un important outil de propagande. En in juni 17 stappen die gasten op de trein, bestemming Italië. En probeer u dat even voor te stellen. Die mannen zitten daar in de meest gruwelijke omstandigheden. En dan stapt jij op een trein en word je daar in Milaan ontvangen met een bloemenhulde. Mocht je de Scala van Milaan binnen, worden daar toegejuicht. Enfin, dat is je reinste madness, dat is waanzin ten top. En dan is er de grote uitstap geweest van de frontwanderers die een tour door Engeland gedaan hebben in 1917 en tegen verscheidene burgerlijke ploegen hebben gespeeld en zeer goed gepresteerd. De Front Wanderers vormden de ruime basis van de nationale ploeg die in 1920 op de Spelen in Antwerpen de gouden medaille won. Na een toch wel vreemde finale tegen Tsjechoslowakije, dat omdat ze zich benadeeld voelden vanwege enkele discutabele beslissingen van de scheidsrechter, stapten ze gewoon van het veld en ze verloren de wedstrijd met 3-0 voor Vestcijfers en België was wereldkampioen voetbal. Malheureusement, la FIFA aujourd'hui encore refuse de reconnaître ce titre mondial sous prétexte que le tournoi olympique de football n'était pas une compétition de la FIFA, mais pourtant c'était bien le seul tournoi international d'envergure à l'époque, puisque la Coupe du Monde, elle, n'existait pas encore. Het eerste WK zelf onder FIFA-auspiciën, het eerste FIFA-toernooi, dat kwam er in 1930 en ook hier speelde België een belangrijke rol. Waarom? België was het eerste land dat zich inschreef, tenminste het eerste Europese land dat zich inschreef. En de Belgische scheidsrechter John Langenus floot er de finale. Toute la sélection belge avait fait le voyage en bateau et est restée 7 semaines loin de chez elle. La Belgique, hélas, a perdu ses 2 matchs de poule contre les États-Unis et le Paraguay. Maar de held was dus John Langenus die de finale mocht fluiten. De finale tussen gastland Uruguay en aartsrivaal Argentinië, gewonnen door Uruguay. Maar hij werd al meteen met een belangrijk probleem geconfronteerd. Elke ploeg had zijn eigen bal meegebracht. En dat moest opgelost worden. Compromis à la Belge, elke speelhelft met een andere bal.